Hier op het Nederlandse hoofdkantoor laat Samsung vandaag zijn nieuwe Galaxy S22-serie alvast even zien. Er lijkt op het eerste gezicht erg weinig veranderd. De toestellen zien er ongeveer hetzelfde uit, ze kosten hetzelfde en de specs zijn ook ongeveer hetzelfde gebleven. Maar toch is er op het tweede gezicht best wat leuks te melden, inclusief een stiekeme terugkeer van de illustere Galaxy Note. De S22 en S22 Plus borduren voort op het ontwerp van de Galaxy S21-serie, met de cameramodule in de linkerhoek die optisch lijkt door te lopen in het frame. Ten opzichte van de voorganger zijn ze net iets compacter, waarbij de S22 bijna precies even groot is als de iPhone 13. Ook in andere opzichten herinnert het ontwerp dit jaar meer aan de concurrent. Een lichtjes gebolde metalen frame omsluit de hele zijkant en de glazen voor- en achterkant zijn helemaal plat. De overgang tussen glas en frame is daarmee een stuk scherper en in de hand voelen de nieuwe toestellen nu wat dikker. Dat vinden we niet noodzakelijk onprettig. Het bredere frame geeft je ook wat meer grip. De Galaxy S22 Ultra ziet eruit alsof Samsung eigenlijk een Galaxy Note had willen maken, maar op het laatste moment toch van gedachten is veranderd en er een Galaxy S-sticker op heeft geplakt. Het scherm heeft gekromde zijkanten die netjes aansluiten op het smalle frame in het midden. Maar de hoeken van het scherm zijn bijna niet afgerond. Ooit was dat een typisch ontwerpkenmerk voor de Note-serie. Net als de Notes van vroeger heeft de Galaxy S22 Ultra een slot in de behuizing voor de S-Pen. Voor Samsung heeft hij nog net wat lagere latency dan vorige versies van de Galaxy Note, maar ook daarop voelde het schrijven al fijn aan. De AMOLED-schermen van de 3 S22 zijn volgens Samsung helderder dan ooit, met een piekhelderheid van maar liefst 1750 candela per vierkante meter bij de S22 Plus en S22 Ultra. De Ultra heeft weer als enige een 1440p-resolutie en alle drie de schermen ondersteunen een refresh rate van maximaal 120 Hz. Alle drie de S22's, dus ook de normale S22, hebben een glazen voor- en achterkant van de nieuwe Gorilla Glass Victus Plus. En een metalen frame van verstevigd Armor aluminium, dat Samsung eerder toepaste bij de Galaxy Z Flip 3 en Z Fold 3. Hart van de S22 toestellen is Samsung's Exynos 2200 SoC met een GPU-gedeelte van AMD. Hoe de gloednieuwe 4 nanometer chip presteert is nog afwachten, maar in de eerste kennismaking voelt het toestel vloeiend aan. Samsung belooft een lange accuduur en sneller opladen, met 45 watt bij de S22 Plus en S22 Ultra. Daarvoor moet je wel zelf een lader kopen, want in het doosje zit weer alleen een kabeltje. Uiteraard draait het drietal Android 12 met daaroverheen de One UI 4 skin van Samsung. Het merk belooft liefst 4 OS-upgrades en 5 jaar updates en dat is ongekend lang voor een Android-telefoon. De nieuwe Exynos SoC belooft ook flinke verbeteringen op cameragebied. De tot 2 keer snellere MPU kan veel meer data verwerken, wat volgens Samsung moet leiden tot nachtfoto's die zowel scherper als helderder zijn. Ook overdag moeten foto's en video's minder ruis bevatten, het kunstmatige bokeh-effect in de portretmodus is verbeterd en de beeldstabilisatie voor video's is aangepakt. Bovenop al die softwarematige verbeteringen hebben de 3 S22 toestellen ook nieuwe hardware. Vooral bij de S22 en S22 Plus heeft dat geleid tot wijzigingen in de specificaties ten opzichte van de voorgangers. De twee hebben een 50 megapixel hoofdsensor in plaats van een 12 megapixel exemplaar, plus een telecamera die optisch 3 keer uitvergroot in plaats van een combinatie van optische en digitale zoom. De Galaxy S22 toestellen kosten je zoals gezegd precies hetzelfde als hun voorgangers bij de lancering. Vanaf €849 koop je een gewone S22, oplopend naar €1049 voor de goedkoopste S22 Plus en €1249 voor het basismodel van de S22 Ultra. Iedere basisvariant heeft 128 GB niet uitbreidbare opslag. Voor een meerprijs zijn er 256 GB versies en in geval van de S22 Ultra een 512 GB variant leverbaar. Met de Galaxy S22-serie hinkt Samsung zo'n beetje op twee gedachten. De Galaxy S22 en S22 Plus, daarmee zet Samsung vooral in op verfijning. Een feller scherm, een betere camera en een wat veranderd design. Het nieuwe Ultra-model verschilt meer van de rest van de line-up dan ooit. De S22 Ultra is feitelijk een Galaxy Note geworden, met de pen van de Note-serie, maar dan gecombineerd met Samsung's beste camera uit de Galaxy S-serie.
De drie nieuwe toestellen zullen eind deze maand in de winkels liggen en wanneer dat moment daar is, zie je onze uitgebreide review snel tegemoet.